mij vandaag meermaals neerslachtig genoemd. En daarom ga ik beginnen met een heel vrolijk gedicht dat Lentenacht heet. Het gaat over de eerste keer dat je een meisje of een jongen het hand vasthoudt. Die lentenacht kwam je naar me toe. Jij 17 en vuurrood, ik 15 van kop tot kont. Je nam me mee, steeds alsof je me kidnapte. Marterachtig glipte me de nacht in van het prehistorisch slapende dorp. Het gubbelde kikkers in het wijn. Ik zag ons weerspiegeld op haar vel. Mijn jonge hart huisde lachende kinderen. Wilde ik je daarom mijn oude school tonen? Verholen tussen naalbomen lag de bouwval waar ik peutertranen had gelaten en was getroost door een nonnenhand. In dat gebouw was ik kind geweest met boeken choco in mijn boekentas. Ik bezocht haar wel eens, niet wetende waarom. Een laatste les voor onderweg, de prille liefde, mijn kleinste herinnering op te rapen of ballast te lossen achter de kapel. Tussen uitwaaierende dennen wachtte de moeder gods, als vanouds genereus in de stilte. Wees gegroet, gaf ze haar zegen. In dat festoen vergoot ik mijn jeugd, sloot me bij jou aan en maakte jij mij man. Je wist het, hè? Ja. Dank je wel. Maar diegene die mij vandaag dus neerslachtig heeft genoemd, die heeft een beetje gelijk. Ik heb het altijd ontkend, maar vandaag ben ik ontmaskerd. Kale kermis. Een half leven erdoor gejaagd, de kruimels van zolder gehaald en meegetorst naar deze centrumstad. Vis zoekt nest om zich neder te zetten, had je zoekertje kunnen zijn. Wilde dieren huizen nu eenmaal hoog. Verzand in dit kluitje laag land, verdoken in je kaftan. Sierlijk schijnbewegend burger je voort. Je klopt waarden heil uit de zakken, keurig je bok bestellen, argwaan smoren en tijgt naar stations. Met volle ogen zie je treinen Vlaanderen verscheuren. Belast met het juk om op te stappen, maar je hebt nergens aan te komen. De roeping is verlangd. Inmiddels kleur je binnen de lijntjes, bakt in gevroren sensaties op en werp maar lijnen uit. Hopend dat die ene grote god zal happen, werp je hem maar blokjes aas van de zoemoed. Handen. Ik ben geboren in wat Turkije heet vandaag, in Anatolië, dat is centraal Turkije, waar ik 2 jaar heb ook school gelopen, als 8-9-jarig jongetje. En wat we daar hadden op maandagmorgen was de vlagceremonie. Dus elke maandagochtend werd onder het zingen van de hymne de vlag gehezen. En daarna gingen wij linea recta de klas binnen en dan werden onze handen geïnspecteerd. Daarover gaat dit gedicht. Er was een tijd dat wij de toren vreesden van meesters om het vuil op onze knokkels. Militaristisch gewassen en gekakte verschijnen op het tabel, of die stengels zouden het weten. Uit deze aarde smeden men puur woestelingen, ervoor geboren of niet, verzilverd zou je worden. Gewoeld hadden ze mijn handen, gevroet in hoven geharrewart rond geschraagde daken van ascetisch geklede huisjes wel tevreden. Gezet in klei en azuur, waar alles op de klok na handgedreven werd, hokten wij er samen. Grootvaders pardessus hing er te drogen boven de ijzeren draak, die ik machtig oppoopte voor parabels uit zijn muil. Mijn schik van korte duur. Mijn schik van korte duur op zondagavonden voor sanderendaags inspectie van heeltige handen met grenen liniaal.
als gedrilde solisten toonden we ze en namen de prijs van het kind zijn als mannen met een geslagen ideaal. Het vuil op ons gezicht. Misschien moeten we weggaan. Om redenen die er mogelijk geen zijn, toch weggaan. Misschien heeft het nut en zijn wij niet langer kruisende degens aan een klok. Jij de kleine baat, ik de grote last. Voor je het vraagt, ik weet het ook niet. Ik weet steeds minder zoals ik minder eet en drink. Misschien het vlieden van de jaren dat ik geen witte stranden meer bewandel. Misschien heb je gelijk, je hebt een fantast afgeschoten. Wie zal het zeggen? Misschien moeten we durven tijgers kussen en zien welke eieren we leggen op onze oude dag als we met kamper gaan toeren en selfies droppen als broodkruimels. Laten we daarom moedwillig het vuil op onze gezichten staan, switchen van DNA, harengevechten bijwonen, een nieuw geloof aanmeten, naar de maan happen voor gestrande engelen supporteren. Misschien heeft het nut en adopteren we onszelf voorgoed. Misschien stellen we dan vragen die ertoe doen. Voelen stenen? Bestaan wij? Ben jij liefde? Het volgende zeg ik wel eens, dat dat een beetje mijn biografie is. Of ja, kan je wel zeggen. Het heet Idylle, waar een klein beetje een zwart kantje aan is. Want dat laatste mag ik blijkbaar nooit erbij zeggen. Dat dorp waar ik begraven hoor te worden, heeft klaterende fonteinen, waar reizigers zich laven en siwasherders de wacht houden over kuddes angora. Er leven mensen ouder dan bomen, hun gezichten als... Er leven mensen ouder dan bomen, hun gezichten als lappendekens verpopt tot krijgers van weleer, gestaag kouwend aan het leven dat taai was en van zich afbeet. Kinderen aten er zwarte moerbijen en lachten met slome Abidin, die filterloze bafras rookte en mank liep, omdat hij voortijdig uit zijn moeder was geroost. Hij zong uit volle borst mee met onze liederen. Het regent, het stormt, Tataarse meisjes kijken uit vragen of hun soldaat al komt. Eindeloze dagen aan spelen met keienstokken en bikkels, tot slagschaduwen ons niet langer wilden achtervolgen en onze moeders riepen, Mustafa, haast u naar de bron. En wij maar balorig en prachtig gedresseerd gehoorzamen aan de sultanes waterwens. Mijn infantiele schouders hebben hun fraat in terracotta getost, de kleur van het verzonken en mijn meisje, circassische nomadendochter, die geen armbanden droeg, maar rank krulde als druivelaars. Het tondel van mijn vuur, ik hield van hem, als het zocht van mijn moeder. Gehuil van wolven en muezzins echoede in dat tranendal waar ik de mores leerde in opa's appelgaard. Ik vond er het evenwicht om een bewaring achter te laten op een wilde schimmelbrug. Dat geruis van populuren, geuren van kweeperen en mispels, de noeste arbeid, het gezang van zigeuners, geulen, de sneeuw, konenvelden, de deltas van gulver bloed in de aarde, ooievaars op minaretten, ouden van dagen in harenbroek, het weefsel van sterren, het gebal, het geblaf, gekraai, geloei, tot hier mijn vervreemde, verdomde kop. Een grote groet van achter Brabantse velden aan mijn vrienden, mijn lief en vooral u, meester Fahribij, om de aangekondigde tik die me wijzer maakte dan ik toen kon bevroeden. Ik was vreemd en atrein, dat moest je kort houden opdat ik fier werd als de vlag waar we trouwens worden. Zelf dus, van mij, Kur, nummer 67, klas 2a, kleinzoon van Osman de Blinde, ook wel gekend als de uitgewekene. Omdat mijn oude weigerde de karmijnrode aarde nog te beminnen. Die toerist,
moes, tenzouw, melk en honing proeven. Als saaisel over akkers van pachtboeren heb ik mijn kinderen gestrooid, gezelde moeder zich, tot aan het zwarte woud, op haar Duits sterfbed. Ik heb in ze gewoeld, dat barre land van mijn voorvaderen, tot mijn palmen gonsden. Mijn hart barstte als granaatappels open, toen ik mijn broer de zelfdoder toevertrouwde aan grond die niet langer de mijne was.